Maar wat vond je van dit optreden? Ja, machtig mooi. Het was voor mij de eerste keer dat ik op Admiraliteitsdagen stier. En dan vond ik hier mooi oerwet en een mooie waarde bij het wie gewoon grandioos. En vooral ook in het concert praat ik met een paar famkes en ik vraag van wat voor vragen moet ik kon stellen. En zijn, waarom is Gaatse zo knap? Ja, we zijn verliefd op Gaatse Bosma. Waarom is Gaatse? Ja, ik was eigenlijk, ja, dat had hij een mem die denk ik. Dat wie ik zelf net bij. Nee, ik ken het niet zo van. En nou nog een optreden Gaatse? Nee, we winnen van de media voort. Nou, dit wie mijn laatste van jaar en morgen weer 2. Dus we nemen een afzakketje om het zo maar te zeggen. En dan drinken we hier op het mooie feest hier in Dokkum. En dan blikken we morgen weer terug op een grandioos optreden. Dank u wel, Gaatse. Bedankt, RTV NOF. Zo volle succes, hè?